ja, dan kunnen ze twee dingen doen. Of de geestrustende, of de bundelste krachten. En dan, zo is het bijvoorbeeld in Valkenberg, die doen nu niet met, maar de jonge en de oude zijn bij elkaar gegaan. Meer Sint Sebastianus. Wat hebben die een pittig joh. Dus ik denk aan Ronnie Lemlijn. Ja. De prins van de Vasteloosvereniging. Ja, Die stierf op Aswoensdag ook lid van deze schutterie. En Zeer met schutters actief, hier ja. begraven. En met vasteloven scepter begraven. Kijk nog best een verwarring. En de koning met een gouden kroon. Dan kun je ook dat Pieter Scholtes ook keizer is. En dat is een heel aparte. En wie is dit dan? Ja, dat is... Degene die dat willen we zien. ja, hij loopt nu als keizer, maar hij is eigenlijk koning. Want als de koning, dat wordt ook... sting ook op keizer weer. En dan wordt Pieter keizer af. Zo hebben ze dat dan blijkbaar geregeld in Meer. Iedere vereniging kan dat zelf regelen. Maar dat is wel een heel aparte. Dat de keizer mitjut op de koning. Want normaal ben je gewoon keizer voor het leven. Het is goed, dat is het zus.